heb 2,5 uur gevist op dit water. En het is meteen de laatste keer geweest. Want dit is het zoveelste water in Flevoland waar ik al 3 jaar niks meer kan vangen. Ik word er verdrietig van. Nou, ik sluit de dag af met 1 staartenbijtertje van 35 centimeter. Jongen, jongen, jongen. Tot de volgende keer. Het vissen in de polder wordt steeds lastiger. En dan heb ik het niet eens over de visstand. Maar gewoon vanwege het maaibeleid. Het is nu de eerste week januari. En op heel veel plaatsen is het nog steeds niet gemaaid. Ik kan bijna nergens terecht. Maar goed, kilometers maken dan maar. Met de auto. Tot je op een watertje komt zoals hier. Hier kan ik in ieder geval een kilometertje vissen. Een kilometertje heen en een kilometertje terug. Nou, kom op, we gaan het proberen. Ik heb 1,5 kilometer afgevist
op een water dat een meter of 40 breed is en helemaal niks gezien. Ook hier wordt het elk jaar slechter, maar ik geef het niet zo snel op. Op de heenweg viste ik met een bruine shed, 12 centimeter, loodkopje van 10 gram. En ik ga nu terug, ook weer met 10 gram, maar dan groen. Een mooie groene shed, waar ik eigenlijk al heel veel op gevangen heb. Maar dat is wel lang geleden zo langzamerhand. Jeetje, wat is dat snoekvis slecht geworden in de polder. Nou, mijn groene vriendje heeft me niet in de steek gelaten. Binnen 5 minuten een visje. Niet groot, maar houdt me in ieder geval lekker bezig. En ik heb goede hoop voor de rest van de terugweg. Deze 11 centimeter shed. Met een klein stingetje. Twee haken. En een 5-0 haak bovenop. Kon hij dus niet weer staan. Nou, ik ben benieuwd of er meer zijn die er trek in hebben. Verder vissen. Ik heb 2 keer 1,5 kilometer afgevist. En het is bij 1 klein snoekje gebleven. Het was hier altijd al taai. Maar de laatste 2 jaar is het gewoon niet meer de moeite waard om hier nog te vissen. Ook deze kan van mijn lijstje af. Het is de laatste keer dat ik hier geweest ben. Treurig maar waar. Onbevisbaar. Overal riet. 2 uur gevist. Geen enkele aanbeet. Ik hoop dat de bellyboys het beter doen. Niet te bevissen. 1,5 uur gevist. Niks gevangen. Onbevisbaar. Een uurtje gevist, het was niks, nada, niente. Geen schijn van kans. Riet op beide oevers. 2,5 uur gevist. Geen teken van leven. Niet te bevissen, overal riet. 1 uur geprobeerd. En niets gezien. 2 keer 1 uur gevist. En de eerste vis moet nog komen. 2 keer helemaal afgevist. Geen visje gezien. Dit kanaal is door mij onbevisbaar verklaard. 2 keer 1,5 uur gevist. Kansloos. Na zo'n kansloos rondje werd het tijd om verder te zoeken. En ben ik hier terecht gekomen. Ik heb hier 1 keer eerder gevist aan de linkerkant. Was geen succes, want ik zat steeds vast aan een kleirand. Maar dit jaar is er aan de andere kant gemaaid. Dus ik hoop dat het daar beter gaat. Ik ga het nu proberen. Ik heb het 1 uurtje geprobeerd en ik ben er helemaal klaar mee. Geen teken van leven, helemaal niks. En hoe verder ik loop, hoe moeilijker het vissen wordt. Want van een 4 is er wel heel erg slordig gemaaid. Ik kan nergens goed bij. Bovendien denk ik dat die snoek gewoon de blank voor en achterna is en in de dorpsgrachten zit. Nou, ik heb geen zin om daar te gaan vissen. Dus de wedstrijd vissers. En snoekvissers met dood aas. Niet mijn stijl. Er zit niks anders op dan verder te zoeken. Ik heb het hele stuk afgevist. Niks gezien. Dit is ook typisch weer zo'n Flevolands water. Wat te mooi is om waar te zijn. Het is niet erg diep. 50 centimeter misschien. Maar ik heb hier toch goed snoek gevangen jaren geleden. Het is helemaal voorbij. Nou, ik heb nog een klein stukje te gaan. Het vertrouwen is tot beneden het nulpunt gezakt. Hierna stop ik ermee.
Nou, daar gaat hij. De laatste meters. Onderweg naar huis kom ik nog iets grappigs tegen. Een plastic fles. Die tegen een stroompje op probeert te zwemmen. Ik wil natuurlijk terug naar zijn geboortegronden. Kijk, daar heb ik het vrouwtje ook. Die willen paaien. Daar waar ze geboren zijn. Dat moet het zijn. Ja? Ja? Nee. Nee. Bijna. Nou, dit is een mooi voorbeeld van recycling. Als we ze nou zover konden krijgen dat ze vanaf de oceaan naar hun geboorteplek terugzwemmen.